We staan hier met de minister van Volksgezondheid. Minister van Volksgezondheid, de evaluatie die gepland was voor deze zaterdag heeft plaatsgevonden. Wat is er uit deze evaluatie met betrekking tot de aangekondigde maatregelen die de vorige week, de hele week van kracht zijn geweest? Wat is er uit deze evaluatie gebleken? Ja, zoals afgesproken hadden wij afspraak dat wij vandaag zaterdag 19 september de evaluatie doen. Nogmaals, dit is een tussentijdse evaluatie, want u weet dat de president de vorige week zondag, dat is 13 september, de maatregelen heeft aangekondigd in een presidentieel besluit vastgelegd. De maatregelen waren eigenlijk een gefaseerde verantwoorde normalisatieproces in te zetten. Dat heeft inmiddels plaatsgevonden. We hebben de afgelopen week gebruik gemaakt van de gelegenheid om middels de protocollen en de afspraken die waren gemaakt met de sectoren om in ieder geval de inspecties te doen. Om met de sectoren te kijken hoe het lukt met de implementatie. Mochten er problemen zijn met de uitvoering en de controle daarvan, de naleving vanuit de samenleving of vanuit de bedrijven zelfs. En daarvoor zijn er verschillende inspecties gedaan. De rapportages zijn binnen. Over het algemeen kan ik zeggen dat de controlerende instanties zeer tevreden zijn. Er is goede coöperatie vanuit de samenleving, er is goede coöperatie vanuit het bedrijfsleven. Hier en daar heb je natuurlijk bedrijven die nog het een en ander in place moeten brengen. We hebben allereerst corrigerend opgetreden. Er zijn geen bedrijven gesloten, omdat wij dat de intentie niet hebben. Zodra er coöperatie is en medewerking, willen we daaraan ook ondersteunen. We hebben dat uitgevoerd. Tevens kan ik u melden dat wij in de lijn van infecties, als we kijken naar de trend, gemerkt hebben dat de daling is verder voortgezet. We hebben nu een positivity rate, dat is dus het aantal positieve testpersonen in percentage, die verder is gedropt naar tussen de 10% en 13% op dagbasis. Dat is een zeer goede ontwikkeling, omdat wij weten dat wij komen van een periode waar onze positivity rate rond de 40% was. En dat was vrij ernstig, ik ken de periode nog, dat het heel kritiek was. In het kader zien we dus ook de veranderingen met de daling van het aantal positieve in onze zorg, dat wij daar ook in onze capaciteiten wat ruimte krijgen. Zo hebben we bijvoorbeeld in de isolatiefaciliteiten, waar we nog vorige week op een bezetting waren van 33%, zitten we nu met een bezetting van 21%, zeer geruststellend. In de ziekenhuizen met een bezetting van 62% nu naar 28%. En in de ICU de intensive care van 43% naar 27%. Tevens zijn we ook gerust en enigszins blij niet, maar wel zien we een daling in ook het aantal sterften per week. De afgelopen week hebben we gelukkig maar 3 overledenen gezien. Maar dat is natuurlijk, elk leven is er 1 te veel. En dat is heel erg en we condoleren ook van deze plaats uit namens de regering de nabestaanden. En wensen u veel sterkte in deze moeilijke periode. We hebben aan de hand van deze cijfers en de inspanningen vanuit de overheid en de samenleving gezien dat de trend dus zich heeft kunnen voortzetten. Vanuit deze plaats, en dit is specifiek namens de president het verzoek aan mij ook geweest om de samenleving te complimenteren. Te complimenteren voor de inzet, voor de medewerking. We zien dat het besef omtrent COVID steeds groter wordt. We zien dat de mensen steeds bewuster worden. In het dagelijks leven ook zien we de mensen veel met mondmaskers, heel veel mensen. We zien in de bedrijven dat mensen ook heel erg goed opletten. Dat de mensen niet binnenkomen zonder een masker. Dat men de faciliteiten in place heeft om hun handen te wassen. Dat iedereen let op elkaar, dat men afstand houdt. We zien dat er geen feesten meer hier en daar zijn. Als die er ook zijn, proberen wij erachter te komen en daar corrigerend op te treden. Dan wel sanctionerend. We hebben dus de indicatie dat wij op de goede weg zijn. En we hebben een persbericht gisteren gelanceerd waar u ook ziet de curve. Dat we in een hele gunstige fase zijn. Maar dat geeft ons geen reden tot hoera. Omdat we weten dat wij nog COVID hebben. COVID zal voorlopig niet weggaan. Ook niet uit Suriname en op andere plekken. En dit betekent dat wij als natie moeten beseffen dat ons gedrag bepalend zal zijn voor de stabiele trend en voor de dalende trend. En dat ons gedrag ook, indien we daarvan afwijken, namelijk dat wij een beetje losbandiger zullen worden of dat wij denken dat we er al zijn, dat wij weer kunnen verwachten dat we een piek zullen zien.
voor dat moment moeten we dus waken. En voor dat punt moeten we waken. We moeten niet weer in de situatie komen dat we onze zorgcapaciteit weer onder druk plaatsen. Dus wij roepen de samenleving op. We zijn blij met uw inzet. We zijn zeer verheugd met uw medewerking om normalisatie ook te stimuleren. Het volk heeft erom gevraagd. De sector heeft erom gevraagd. De inzet van de sectoren is ook erg positief. Inzet is ook bemoedigend voor ons om nog meer protocollen te ontwikkelen. U mag weten dat we de afgelopen week nog 6 protocollen hebben bijgemaakt. Er wordt continu gewerkt. Ook protocollen worden steeds weer bijgewerkt. Zo gaat u zien dat de protocollen ook verschillende edities hebben. Onze website wogsuriname.com is actief. De statistieken worden goed bijgehouden. Er wordt goed gebruik gemaakt van de website. Daarom kunt u de verschillende activiteiten zien die de overheid doet. Zo zien we bijvoorbeeld dat ons testbeleid nog steeds zo'n beleid is waar wij mensen nog steeds stimuleren als u ziek bent, als u zich niet goed voelt. Maak contact op met de huisarts of loop gewoon bij een van onze drive-by swaps. Op de website heb je dus ook een lijst van al de swapposten. Daar kunt u zien waar u terecht kan afhankelijk van waar u woont. Ook ziet u daar spotjes, voorlichtingsspotjes. Ook de protocollen hebben we online geplaatst, zodat de mensen weten waar de protocollen te vinden zijn. En als u bijvoorbeeld een onderneming hebt of een eenmanszaak en u wilt toch open gaan, wat zijn de voorwaarden wat u moet hebben? Want de overheid heeft nog steeds de verantwoordelijkheid om te controleren. En we controleren in een team. We gaan naar u, we komen naar u toe. We proberen u te begeleiden. En daarvoor zijn we er. We zijn er om te ondersteunen. U moet ons niet zien als, we hebben het altijd gezegd, de maatregelen die we nemen zijn niet bedoeld om u te pesten of om u te onderdrukken. Wij zijn er juist om u te ondersteunen in het kader van een normalisatie, maar op een verantwoorde en gefaseerde wijze, zoals het een verantwoordelijke regering betaalt. Nogmaals, de besluiten van de president van de vorige week, die blijven vooralsnog ongewijzigd. Dat betekent dat wij volgende week zaterdag, dat is 26 september, dat wij weer een evaluatie doen. Want 27 september zal de president weer een toespraak moeten doen. Of het presidentieel besluit aangepast wordt door bijvoorbeeld meer te gaan versoepelen of meer te normaliseren. Maar als we de trend gaan bekijken en we zien dat er weer een stijging zal zijn, dat we ook als samenleving moeten beseffen dat we weer de riem een beetje strakker gaan moeten trekken en dat we weer over gaan moeten gaan tot verscherping. Dus nogmaals, dank u wel, samenleving. Wij zijn erg trots op u. Wij hebben gemerkt dat sinds u meewerkt, sinds u de maatregelen in acht neemt, ik herhaal ze nogmaals, mondkap op, afstand houden en handen wassen. We hebben tevens ook onze Mohana Challenge. Onze Mohana Challenge die loopt ook heel erg goed. Het is ook te maken met een stukje bewustwording. We zien dat steeds meer en meer bedrijven meedoen, spontaan. Misschien niet eens voor de prijs, maar het gaat erom dat we met z'n allen gebruik maken van de gelegenheid om elkaar bewust te maken. Als u ergens gaat, u ziet voor een winkel, mensen staan op elkaar zonder mondkap, loop even naar ze toe. Vraag ze op belief, meneer, vergeet niet, COVID is nog actief. Help ons, met jouw handeling ga je ook meehelpen. Ook de recreatieoorden gaan open, zijn open, onder protocollen. Maar nogmaals, het is een ernstige, een dringend verzoek aan u. Als u naar de recreatieoord gaat, het is een plek waar mensen bij elkaar komen. Een superspreading event kan daar ontstaan, met protocol of zonder protocol. Let op uw verantwoordelijkheid. Neem uw verantwoordelijkheid door de individuele verantwoordelijkheid. En door elke individuele verantwoordelijkheid krijgen we een gemeenschappelijke verantwoordelijkheid. En wij als regering hebben ook onze verantwoordelijkheid. Als we die verantwoordelijkheden bij elkaar brengen, dan komen we wel op een punt waar we heel erg gerust mogen zijn. Nu zitten we op een 10% positivity rate. De WHO adviseert 5%. Dus we zijn er nog niet. En daarom zeg ik, we zijn nog niet in een hoera-stemming. We zien ook in de regio de ontwikkelingen. We zien dat Frans-Guyana ook aan het dalen is. We zien in Guyana juist een lichte stijging. Dus we volgen al deze ontwikkelingen. En we zullen blijven feedbacken naar de samenleving. Zij hebben dus een persbericht, zij hebben dus een persconferentie. We vragen uw begrip. En de regering komt de komende week weer in evaluatie. We blijven tussentijds, als er bijzonderheden zijn tussentijds, zult u als gemeenschap geïnformeerd worden. Nogmaals, hartelijk bedankt voor uw medewerking en we zullen dit zeker meenemen in onze besluitvorming.